Archie man, luku man, archie vrouw, luku vrouw. En Yusuf Saran zei sadeni foroisi I gadri I achtertuin wie spee de. We zien in café serefi. We barrio di ko archie de pres partori. Sobu so me baro di not go mit zuid, oost go mit west. We spode in a bromchi jarif ma masaranang. En mis don jananga mi one time brother. Brarot. Ja, maar Gambo, volgens mij begin, maar bar aladesma odi de etana trasi. Aladeng sernamang de tana trasi, we bar de odi. En we accident voor harde sturu de bani, voor ko arki de tori, want die watak tori en ja, bepaalde tori. Ja, me bereken dat jongen, dis efsa in sernang, mas Gambo. Iya mainom ari ati tetumsi. Want desma de do de sans wo sende go na dumru kamera. Musu. I musu nego. So, we archi maluku man. God forbid. This is rubbish. Met jong. Desan sa de man e do in a kondere disi. Want ino kan make misbruik. Nee. Fu notu fu terawang. En dat je leerde terawang. Asan di sa de man dis wan do. Isabi ajers na karaf Hitler de in de man sting. Met wedergeboorte. De kombaka, Hitler kombaka. Anokara. Ja? Anokara. Je zeer certificaat, gezondheidscertificaat. Jimatori. Bereken man Gambo. COVID de ina kondre. Ja. Alla sernama sabi taki COVID e kirisma. Ja. Dan if je go dape ina paija a vaccin ja, ina paija. Naf soso. Soso. Je go, je beschermingsrevi nanga Je medegezinsleden. je familie. Nanga de trasma. Ja. Dat is dan dus zo erg dat je paija tora. Dat is aan mij nog begrepen. Dus ja vaccin in je pai. Nee. Lanti e dekke. Ja meneer. En nog erbij na gif lanti e chisi. Ja. Jepi. Lanti e Met chisi. ja. E want e van minister. Bes don nomo. E wakti. Lek faya son suma. Be wakti wan fadon ster. Dat spreekt wan wens uit. Dat me wens dat i vaccin kan fadon ko wan de agro. Nee, aan mijn woroko. Ja. Isabi toch onderhandel go taki. Go ben ede. Go plata. Ja. Fuka fen vaccin ja volk. Dus dat die. Taya ba deseti. A dekata dreyai. Ja. Dis dekar wisi. Dat je teki go suku a vaccinatiebrief a papiera. Want nou een certificaat. Dat die vaccineren. Ja, want dat tra kondere. De bigi kondere. Pe de man die bepaalde zijn vrij. De alla CPE wakaje is een gezondheidspaspoort. Als je een paspoort, ja. Ja. Im abena you want if you know aben ino mangona bepaalde precies. Zo adek ben tra kondere. Ja. Dus dan de man is voorloper. Ja. Dus hier nog maar Gabo. Dus hoe je tori, ook toe arregeren je tori. Ja. Maar eigenlijk ko arki sa minister taki Ja, na directoro. Directoro ja. Ko arki sa de mai taki. Mooi zo. Er zijn vervalste vaccinatiebewijzen in omloop. Dit wordt bevestigd door zowel minister Amer Ramadin van Volksgezondheid als waarnemend directeur Regis Ori van het Bureau Openbare Gezondheidszorg. 3 weken geleden is deze zaak onder de aandacht gebracht van de gezondheidsinstellingen. Op dit moment hebben we nog geen bewijs, maar we zijn bezig te onderzoeken. Aan de andere kant, elke case die we hebben, we hebben een database van vaccinatie, dan verifiëren we even als het voorkomt in de database of niet. Tot nu toe komen ze wel voor. Maar de mensen die willen betalen is zonde, want we komen straks met, we gaan andere kaarten hebben. En we denken aan smartkaarten en dan is voor niemand anders te betalen, want dan gaan ze geen nieuwe kaarten kunnen krijgen. Volgens Ori betalen personen hoge bedragen voor een vervalst vaccinatiebewijs. Dat is zonde, omdat de data van gevaccineerde personen digitaal geregistreerd wordt. Dus frauderen met een vaccinatiebewijs zal water na zee dragen zijn. We hebben geruchten gehoord dat er zelf vanaf €100 tot 4.000 of 5.000 SRD wordt betaald. Al die dingen hebben we gehoord, ja. Personen die zich schuldig maken aan deze frauduleuze handelingen zullen voor de consequenties moeten instaan. Ondanks deze onsmakelijke berichten is gezondheidsminister Amer Ramadin tevreden over hoe de vaccinatiecampagne tot nu toe verloopt. In ieder geval wil ik de samenleving een compliment maken, want we merken en we zien ook het besef bij vele personen die zich gaan vaccineren. Ik ben zelf
elk weekend in het veld om enkele van die vaccinatiesites te bezoeken. Dat doe ik gewoon onaangekondigd. Ik wil mezelf overtuigen van de organisatie en hoe dat allemaal loopt. Ik praat een beetje met ieder organisatie en bezoekers. En het stemt me goed om te vernemen dat in ieder geval mensen bewust zijn over de gevaren van COVID-19 en beseffen dat COVID-19 een enorme druk legt op de samenleving. Suriname zal binnenkort over 260.000 vaccins beschikken uit Nederland en China. Ik heb gisteren de bevestiging gehad van mijn collega minister Hugo de Jonge uit Nederland van Volksgezondheid dat wij aanstaande woensdag, dat is woensdag 23 juni, dat wij 60.000 AstraZeneca vaccins ontvangen. En aanstaande zaterdag op 26 juni dan ontvangen wij 100.000 AstraZeneca vaccins. Ook krijgen we uit de toezegging van China de 100.000 Sinopharm vaccins. En dat zal hoogstwaarschijnlijk op 28 of 29 juni een feit zijn. Tot nu toe zijn er al 175.694 personen ingeënt tegen het coronavirus, onder wie 31.032 volledig. Ja, mas Ragambo. Nou, arki sa minister leg uit naar Adrico. Dus die arki de sanisi. Ja. Dat soms in een bribi dat asan deso. Maar if het deso, mas Ragambo, dan is het straf de man. Na boem straf weer. Met hij. De man die si import den kromboei. Ino sap sa kromboei. No, men sa kromboei. De man chari you to ankle, angai to pols, komita wang. Dat wan biji lotte da ifesi. Ja, ja. Wan bal. Dat deribi. De deribi. Ja, ja. Anga sanda. Dat de man to anga de man si. Want ano kan kon for pe. Nee. Luko no bobina fuma. Maar tum si biji wai chirip ching. Met hij, jongen. Ano kan ino kan do so sani. Dus je dus thema te Koreane lafu. Nee. Nee, helemaal niet. Pardon. Nee. Dus in begrijp dat je wat dekati. Ik had hier een hervolk. Ja, ik ga hier, ja. Tuurlijk. Was waar Zo'n besmettelijk ziekte. Meneer, dat je, dus ook toe amang die ego serasani. Ja. Dus amang die ego bayeng. Dat moro hoger. Ik raad ook de lukude de tu situatie dat je bereikt dat jong. Fa san kan kon je ede. Je kon niet ede dat je ko bayamang. Dus zogenaamd je vaccineer. Ja. Is dat toch dat je kan move ala see. Maar let's say dat je Amma dus de man die is karachenchi. ja no? De man karachenchi. Dus de man chenchi abuwan die masargado jide. Dat de tek doef Hitler. Dus dat die. Zo je chasani. Ja toch want aan no kan. You de go sukuf bayen wan. Na you. Dus vader mij kara san dat baka. Mino man kan tapa juiste woord direct. Maar ik contact na je loka situatie uit. Ja. Want if je go actie wan man tak. Mino kan bij wan vaccinatiekarta. Ja. Nou, dus je bijvoorbeeld, dus de jama idee dat kan go voeren. Want dan zijn ik moet aan een pressie. Ja. Nou, een pressie ik moet. Ja, natuurlijk. En de instantie sami sabe abena RGD en BOG, want dat alle informatie is la op BOG. Ja. Je verstaat. Dus men bereiken dat hier nou. Isabi om eens bij dede. En isab wan COVID noodfonds staan dit ook. Ook toe dat. Is dat toch? Ja. Dus if je eigenlijk naar je schuld, want het is een probleem als een noodfonds toch? Ja. Het is een probleem dat uit de sensie dat je hebt desma. Kan dit die de Ja, manier, Ja no? dus mensen gaan overlijken. Zo weet man, jongens in korte broeken, witte jongens. Ja. Als zo de takken, ze gaan overlijken. Dus die de manier, dat lanti ook met desma, Ja. de potisma, die nog maar dek afslag. Ja. Voor berden, dedef, de koven, dede. Dat de man bereiken dat ook kan bespoedigen gaan. Ja no? Toch desmeetjes money. Ja. Ja, we make one mona one see. Ja. God forbid. Here It's no. rubbish. We make them arka minister, want we go door naar het auditie. Ja. Ik minister leg uit. Voorzitter, via u aan de leden, Sadi en Permisser, ten aanzien van de verschillende punten wat gemaakt werden en de vraag was ten aanzien van de COVID-doden en de begrafeniskosten die daarmee gepaard zijn, beste voorzitter, moet ik met u delen dat deze leden
degelijk van bewust zijn dat er geen protocollen waren met betrekking tot uitvaarten van COVID-19 overledenen. Het is deze regering, beste voorzitter, die structuur erin heeft gebracht met het vaststellen van de aard en daaraan gekoppelde bijdrage. Dus er wordt niet met een natte vingerswerk gewerkt hier zo. Beste voorzitter, bij deze zou ik meteen willen meegeven dat in deze situatie, waarin ik eerder heb aangegeven, beste voorzitter, situatie van crisis, multicrisis situatie, deze regering ook heeft gekeken naar de reguliere uitvaarten. Want daar zelf hebben we natuurlijk ook hulp voor nodig richting de samenleving. Het ministerie heeft op basis van een ingediend voorstel reeds goedkeuring verkregen van de RVM. En ik zal ze dan sommeren om 1. De overheidsbijdrage aan reguliere uitvaarten, welke niet gevolg zijn van COVID, te verhogen. Wat toen was 2000 SRD, wat achterhaald is, naar maximaal SRD 5000 te brengen per overledene. Het gaat ook natuurlijk erom dat bij het monitoren en het inventariseren van de bepaalde cases, dat we hebben gezien wat de verschillende offertes zijn. En dat de verschillende gezinnen daar niet kunnen uitkomen. Beste voorzitter, punt 2. De overheidsbijdrage bij uitvaarten als direct gevolg van COVID vast te stellen op maximaal SRI 10.000 per overledene. Punt 3. Indien binnen het gezin meerdere personen zijn overleden als gevolg van COVID, zal de overheid SRI 10.000 maal het aantal overledenen uitkeren dan wel tegemoet te komen. En punt 4, en heel belangrijk, indien binnen hetzelfde gezin de beide ouders of verzorgenden aan de gevolgen van COVID zijn overleden, de uitvaartkosten geheel worden gedekt door de overheid als de overledenen minderjarig of kunnen aantonen dat zij niet in staat zijn de kosten te dekken. De ingangsdatum van deze uitbreiding en verhoging is per 1 juni 2021. En daarom werkt ook het ministerie om natuurlijk ervoor te zorgen dat de informatie eruit gaat en dat het wel goed en correct naar buiten gaat, zodat de samenleving goed geïnformeerd is. Ja, Masar Gambo. De minister legt het ook toe. Lek zo takis, maar het deed. Ja. Maar je begrijpt dat bepaalde familie, Ja. teres maar deed dat in pai voor berasma. En dit is dat na extra dieren. Ja, in pai. En maar na sinds de regering die ze attackeren no, wo je punu. Ja. Wo je punu. We committee. We committee, mi denk want 10 dusu golu. Ja. SRD, 10 Ja. SRD, de mo je maar de manom denk je dat te ons maar videde, Ja. dem longo dat nee, de mo onderzoek asak. De man onderzoek. Ja, toch? Dus zij denken op En de man na trobi mek mesbare fugo sukuf kompo dat er om. Fa dat er am leita ka COVID chiras man. Ala net ora deni. Ja, want if je certificaat, de staat voor doel dat. Dus dat die, ala net ora deni. Ja toch, want mi ben jere dan de man vindt dat hij dan tramai dede, dat dede diri, dan Ja. man amana noba comfort, alla soort sandi. Ja, dat moet bij jere toe. Ja, dus alla de soort sand disi. Maar we waarschuwen voor president, we waarschuwen desmata. Met de kabananga soort libi disi. Ja, man. Dis na suta do, na takru maniri, na wisma maniri. Ideka te tek sopi no se go broko viri je wisisma. Je wisisma ngai mofo na ngai do. Ja, tuurlijk. Na takru. Ja, en kan. Takru maniri desma dis abi man. Ja, dus de regering takkie nou check de torati, want we lopen klagen. De regering takkie, we jepju, Ja. maar we gaan onderzoeken. Dus onderzoek deni. Ja. Luku, if af Amiri, Kan deka kan slag. dekaslag. If iemand dekaslag, dan de man jepi. Natuurlijk, de man luku de potisme, Ja. want in pai, na mooi sensie op pai. Ja, in pai. Dan maar jepi tjuso. Maar de regering etak ook toe, alles man moet teka vaccin. Maar- Waardoor man dede, waardoor de man afgooi na sensie ook te zien want in zo. Want de regering nou, meki dede. Nee. Je begrijpt toch? Regering heb je van nodig. Natuurlijk toch. Voor een wederopbouw. Zo zou Je verstaat. Ja. Dus no asma, jereja. Moet je tegen wansani. Allemaal wangai mano de. Dat ook toe. Dat ook toe. Ja. Ja, dus Zo, dat die niet. dus dat in verstaan wansani. Na sasa ba yo koromo. Verstaan wansan taki, jum go tek a vaccin. Ja. Dan no one man af kon tapu, in af go pay om Nee. een euro of om een dollar of om een serde. Voor kiezen wan vaccinatiebewijs. Ja. If je go take a prik, is kosteloos. En niet bescherm. En niet de bescherm. Ja.
En die beschermt je naaste. Zo zijn er ook. Dat is belangrijk. No antrafasi. Nee. En vanuit het programma die zie, we nogmaals, we actionen tegen vaccin. Je moet steken, je beschermt je schreef. Je begint te zeggen, je nogmaals er gambo. Is dat altijd met de kasanati. If you no lobby schreef. Sommige denken lobby you. Dus zo is het hoor. Ja. En if you no lobby schreef, toch? Dan heb je een beetje probleem. Ja, een probleem. Een beetje probleem, ja. Nee, maar dan leef je in die vicieuze cirkel van haat en wrok. Dat is. En constant je met een ijzerf. Isabi toch? Ja, Je ja. komt niet eruit. Nee, Je helemaal moet niet. eruit stappen. Dat is zo. Voor kan zetten een bonasi. Dus dat is. En maar wat er nog wat er sante. Isabi afaya tori. Hij is story. Ja, wat je nou man vasani. No, alas sana man, sawa sanyara. Ja, Sana man, no, all round. all around. All round, nee, no, a situatie toch? Ja, ja. Dus je ziet, je ziet een dape, een napo, een tak mina monteur. Een monteur toe. Een tak, je no, se sama puro een banti voor auto. Ja. Een tak een monteur. Oh, na lek Dus fade. zijn euro toch? Oh, alek fade mai taka santa ki you na Facebook datara. You know, Juist. ook toe, zie. Ja. Dus alle de man, sabasani. Ja. En je look, if you look at parlement, toch? Ja. Tramana datra, tramana ingenieur. Ja. Alles aan allemaal sabi. Ja. Ze zijn er ook. Dus EBS story, met tegi, no gevaarlijk zijn. No. Dus in feite mis danga o man die kan tegen me dus saya tegen me ja dan kan tek mit mi kan sirbanga ala tuyesi. Tapa ala tuyesi. Meneer, 100%. Ja, je maakt 100%. Je maakt hoor. Omdat Isabi, de regering, bij de bezig aan tarieven, toch? Ja. Tarieven, je hebt de 1 fase, 2 fase, 3 fase. Mooi zo. Hier toch? Maar op een gegeven moment, de macharen kon naar eter, allemaal go berekenen. Ja. De man go berekenen en de regering tak hier, no? 3 fase, Ja. in één keer korting. Nee. Want de man go vanuit 3 fase naar Fabriek. Biggie Poa, man. Biggie toch? Poa. Is dat toch? Big skin. De man- Iemand teken. Ja toch? Hoge bomen toch? London Ja, kan toch, teken. de man gaat tegen slag. De man wil dat London kan teken. Juist, de man. Juist. Dat pe korting no de. Nee. Maar IBS beleg uit ook toe dat hier, no? If you know one 3 fase, Ja. denk ik actie 2 fase aan en dat Ja. pe korting de. Ja. Dat pe korting Dan de. een one fase. Ja, korting de. Mooi Zo. zo. Ja. Ik raad het toch. Want hier het tamati dat 3 fase. Maar nog 1 fase toch? Nee. Want dat de apparaat van mijn vrouw. Ja. Dat maar Ja. 2 fase ik kan draaien, want aan een bepaalde toren ik Ja. kan move it. Mooi zo. Je begrijpt toch? Sabi mai tak Dus, ngami. dus aan tak hier no 2 fase. Ja. Natuurlijk, je hebt ding bedrijven. Ja. De man nou koffie aan de geweldigheid. Ja, dat ja, die. ja. Maar ik kon het makkelijk. De winkriman. Ja. De winkriman nap 1 fase. Meestal na 3 fase, want friseur, alle de geweldigheid. Ja, ja. Dus, maar wacht. Maar dat nou, want ik de man met misbruik. Nee, de man dat onheimelijk misbruik. Maar de man go actie regeren via de orga. Ja. Dat je no. If een week draai. Ja. Dat is op de pontaya. Ja, De san sai goeie friseur. Ja, je visie met. Juist. Ja. Dat zijn toch een morgen diri toch? Ja. Want unek is kort toch? Nee, nee, nee. Dus dan een man tak hier no go tak aan regering. VSB go taki. Oh, wakti. No koti mofo. Ja. Oh, dus daarom ik a regering tek ete one fase ete. Fugo takanga den fabrikant. Ja. Dus KKF, Ja. VSB. Ja. Sobu so de Asfa. man. Asfa de man, Ja. de man die fabriek. Ja. De man die op bedrijf, bedrijvenorganisatie nanga de sandati. Isabi toch? Ja. Dan bepaalde sabimang in a kondere. Ja. Voor komt tot een eenduidigheid. Ja. Voor komt op een plusmun. Ja toch, dus de man tak hier no we check het tarief. Want daar zit er nog wat in. De man kan luku. Sare man kan doen aan dat. Ja, want Je ik begrijpt toch? bedoel, als slag nom komt om si taranga. Nee. Dus, maar natuurlijk, no, de man taki tak hier no. A twee fase aan 3 fase, sorry. Ja. We hebben het onthold. Ja, Je ja. mag doen niks aan voorlopig. We liepen zo even. Ja. Toch? Ja. Dat de regering taki onthold. Uno vast Dus wakti daarmee verstaan sani. Dus dat want ik na sasa bij je kromo. Ja. Alleen krima maar overdrijf. Nee, dus dat na het toor eigenlijk. Dat Ja. de man die bezig is, Zo, dus dat de on hold. Ja. Dus na sasa bij je, de man dat die otjes korting.
Eén fase. Ano zit het, hè? Dus Ah, drie dus- fases, ano zit drie fases. Na drie fases weet ik. Ja. Ano zit het, hè? Ja. De man even onthoud, de man de bezigheid, hè? Ja. Nanga den bedrijven, De voor beetje orga. luku, voor luku, zijn die eigenlijk boem, die anasi. Ja. Ja, weet je, alles Zo, maar. maar Ja, wacht. weet je. Dus mijn verstaan wasani. Ja, Taki, de man wana slag kotumsi hebi. ja. Dus de man manoeuvrera sani Ja. pinso. Ja, ja. Maar wasan misabi. In pitje mi, want je naam afasani. EBS no be pai belasting. Nee. Taka tor dat Nee, tanga, nee. IBS hier no. Lanti, Ja. best hier, IBS toch? Gire maar sensi toch? Dus lanti, Me jep de man toch? dus een soort drink. Ja. Ja, if je tak zo, Ja, gire man die tak ano kang, ja. dan ons zo drea. Nou, een drink. Dan ons zo drink. Dus met de sap nou, dat lanti, eigenlijk een lanti bij paya stroomje. Sasande. Dus een werkelijkheid Zo of zijn de. nou. Ja. Dus nou je paya stroom. Ja, nou jouw paard hoor. Takangami. Jouw paard hoor. Dus al die tijd, lanti bij je volk, Ja. tak je met pai. Maar de vorige regering, Ja. je hebt go terug toch? I moeso. Je moest go terug. Want hier ja. Je moest go terug. Te dus wij fadong rijden. im lukupe stot Dus dat die. In En- een lukupe fadong. Ja, dus Mooi zo. de regering die zie, kon, dan maar zie dat assensie, a money, Ja. scatter. As kater. Dus uno maar je hebt IBS moro. Nee. Tak jere no, te kwam masal ja, wa bigi money. Ja. Dan if ko tak wansani, asan bem ko tak 10 golu, Ja. meji 3/4. Ja. Dat is serie ja volk 2 golu. Ja. Maar na al die tijd, a volk bij denk ik dat jongen, a strong boek op jongen. Ja. Asan na dream bij deso. Ja, want in alla kondere sami sabi, Ja. na daadwerkelijk tarief je pai. Ja. Want jere ja zo. A oli de konf draai Ja. de machine. Mhm. Je sabi toch? Den draad den bij. Mhm. Je sabi toch? Ja. De worko sani. In pai worko man. Dan vakbond dan wan se actie longs voor ogen. Ja. Anga alla de san. Pamon dat moet moto. Dus dat die, maar jere masar gambo. Sommige mij tak jere no. Afo bakadan dit ook. Ja. Jere, om je tak olitori, Ja. if afo bakadan no bede, Ja. ubo pai moro. Zo. Dus Maar, afo bakabo, ama je puno. iya ma pripo, mi yere wan tori. Wan fouru freut mi. Ai. Taki, en dan wasabi man takasani. Ja. In feite na chiser na chisadang. Want Ja. a mondi go leni, ano pai, Om in 125. ja, miljoen. Amerikaan Amon dat no dollar. pai, amon dat gebruik voor terasani. Ja, no? Ja. Sang no, was aan fruity. Yo fouru freut mi. Serieus? Iya mi yera tori. Ja, ja. Iya. Oké. En mi kan take teranga. Oké. Ja. Mino era afuro no kamera. Nee, a fouru kami, a fripsa yuda, Fripsa. a landa tap midak. Ja. Dat temi masara gambo, degnati. Ja. Disipsa. Oké. En a man, a fouru dati. Uh-huh. Na wa man di sabi. Ja, ja. Na wa man di edu economia to. Ama sabi. Oké. Mooi zo. Maar dan jere no masar gambo. A regering, taki jere no. At 3 fase, we stop even, we tapator even. Even on hold. Want als we de 3 fase gaat 2 fase, bepaalde Ja. maar gaan doen toch? Ja. Maar tak hold even. Attack ook toe jere no, we takanga VS, B, alle de mensen, we taki. Mooi zo. We takanga alle den voorzitter in de assemblee. Dus We tak ook toe, luku. wakti. Mek me kon even bij. Ja. Want sami e verstang, a regering, noang trus lek fa hufi be trus heb zij niet strot. Ja, nee. A regering no wan do dat. Nee. Dus Helemaal niet. ama wanta kasan mus op een brede draagvlak. Sasa neuroko. Dus allemaal, dus bijvoorbeeld, if je sluit aan een VSB, Ja. dat de visman dat hij go deelji, Ja. dus dat tator kadoro, dat je de op de hoogte, dat sabif zijnde met je taai beren. En Dat je bedoelt. de man mag kan voorstellen toe. Ja, maar dat, Natuurlijk, dat, dat voorstellen. ja. Ja, dus dat. Dus dat je sabi. Ja. Dan nog kan dit taki, dus taki you no sabi. Nee. Want de visman vie ook al leg je uit. En zo asane worko. Ja. Mooi zo. Ook toen in de assemblee, dan de voorzitter, is dat bijna voorzitter. De man Dat moet ben na takken aan de man. volk, dat ben na Juist. volk. Nou, de man tak ook toe. En de man tak ook toe, de man tak aan IBS toe. Ja. De man tak IBS jaren no. Hoe de bezig aan het hoor, Ja. maar in Luko ook toe, zij man doet in die bedrijf, ik ga het toch, zo'n Ja. maatregel ik kan treffen,
voor de kosten naar de toer dat Dus voor druk de kosten, Juist. voor bezuinig toe. Ja, besparen. Besparen. Juist. Check dat dat je. Dat in Afrika maar bobi de sobo solanti, Nee. tak subsidieer me. Nee, dat hier no lanti no mando asanati. Lanti no mando doen. De maskater. De was katter. Dus We zitten in de put. En ja, 4 miljard deal, Met eigen. USD. dus wie zwaai je draaien? Je pai. Ja. Maar de mijn luku, vader mo setatori, kan je ino pai so furu, maar je pai wel. En maar wansani, prins pari inator disi. Dat want taki, 6 euro de kring. Hier heb je voor eens in je chirifaya. Natuurlijk. Fosa faya chiriu. Dat is ook. Ja. En met dat ook toe. In meter stand op, if je want sap, zij gebruik op dagbasis. Je gaat maandag tegen 12 euro, je Ja. trekt op. Dinsdag tegen 12 euro, je trekt op bakken, je trekt af. Ja. Dat is op Disney je verbruik. Disney verbruik. Die zijn op Dat dagbasis. Dat je sabi taki, Ja. if na wan faya mi chirmoro eerder, Ja, meneer. te mek moto uit Ja. de camera, a faya no defa no do, kom chiring. Is de missie want hoor. Me go 12 euro missie file tete. Dit er. Ano kang, Nee, maar ik het jou. Look, voor fire kan het 12 euro. dat want tak na oververbruik toch, en de san dat het ja oververbruik. Dus je maakt misbruik van subsidie. Daarom, maar nou werk. Nou, dat betekent je moet uit adreng. Je moet in naar dring. Dit is nou werkelijkheid dat ik. Je gaat naar werkelijkheid. En dat je schrijft moet zorgen. Nou, in principe, Lucas Sani, je hebt bepaald om je pai. Juist. Je hebt bepaald. Maar Wat voor alle je was crossie bijvoorbeeld. Alle day, 3 EP dotti, je wasing. Nee, je In moet, sparing optok. je moet wasdagen gaan plannen. Natuurlijk, in plan. Al heel lief in plan. Je moet plan jullie, Ja, meneer. dus in feite zijn doen in een gezinsleven. Je moet plan alla sani. Ja. Ja. Je sabi toch? Ja. If a toelees one day je was dot sani, dus we tak water toren. En stromen komen, want die Ja. zei je doen. Dat die. Je sabi toch? Ja. Dan, maar no ibri jullie je go naar krang. Nee. Je was sani. Nee. Nee. Dat je ben de wa- fossie. Dat ha foste. Ja, Asan fossie. dat no de Ik moro. moet uit adreng. Moet je Ik dat moet eruit. Afraga ne waisom. Nee, dat helemaal niet. Dat na te horen. Dus we zijn bezig te herstellen, te repareren. De Helemaal. potsan en pressie, meksan wakaboom. Ja. Maar yes, mi shakeleps. Ama melden ba. Ama melden. Ama melden mi dat je dat creëren een tapu. Zo, we archi maluku manana sasa ba yokoromo. En Yusuf Sernan Sepsa, we go de eater. Maar voor zo we, dat we barodi, we takangon. En we waarschuwen. Dat jere jaso. Desma die de bezig, voor trouwe kriolin in a watera van volk, we barde mek de ba. En we bedje den, mek de go in a dumru camera. Dat de troes dan go in de borsaka. Ja. Dat de stelde serefi, de gewetens vragen, if de bezig nanga boemsani of nanga ogrisani. Stap uit die vicieuze cirkel. Isabi toch. Kabananga sandati, want je mitanga jezelf constant en boemfi no de. Isabi toch. Dat na boemse libi, dat na sutadu. En prins pari, trushani na grong. Pranuansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter. Minek baftaken, want mine weri miseref doen toe. En mijn moeders ma aan doen. Ja. En omes mij doen. Die si de man de vermeerder, sani, emek plantjes. De mij serie, man tak masar gambo, waka. Ja, tuurlijk. Alasma, wan pranuansani. En lukulek van masar dennis doen. Ja. Maar sorry, wie zou een broko brengen ifeni. Ipotip chin dotiga ini. Amai gro. Dat die. Isabito. Dus, same bejunu, umek muiti, oru serefi, en mine na masara dignity, masara gambo. Jama Saragambo, fos mi tapu famir, maar fos mi tapu, me aksuno, luku afaya, ti ting faya nom leti, kireng, want yo pai furu, en metaku granchangi, juan tralisi. Lek fout takik ba, tanya tanyi tapu, te want ralis baka. Get up, stand up.